Maar dat is natuurlijk veel en veel te weinig om zo'n zware auto vrij te kunnen laten bewegen. In de video van vandaag gaan we uitleggen waarom campers vaak zo ontzettend oncomfortabel zijn. Waarom het inhalen van vrachtwagens een hele angstige onderneming kan zijn. Ze slecht omgaan met drempels of richels in het wegdek. Dat komt over het algemeen door het extreem hoge gewicht van campers. We gebruiken daarvoor als voorbeeld deze heel veel voorkomende Fiat Ducato die 3500 kilo mag wegen. Dat nog lang niet doet, maar toch nu al bijzonder slecht rijdt. Voor die uitleg gaan we er eerst een stukje mee rijden. Als je een camper of een bedrijfswagen hebt, is er een grote kans dat je herkende wat ik zojuist vertelde. Namelijk dat ze ontzettend oncomfortabel zijn als het gaat om bijvoorbeeld richels in de snelweg. Als je daar overheen rijdt, geeft het een enorme klap. Het lijkt wel alsof het hele dashboard omhoog springt. Dat specifieke verschijnsel van die klap komt eigenlijk altijd doordat de auto's te zwaar zijn voor het onderstel waar ze op staan. En dan zul je misschien denken, ja maar hij is toch als camper of als bedrijfswagen uit de fabriek gekomen? Ja, dat is dus niet helemaal wat er aan de hand is. Het onderstel van een camper is vrijwel altijd het onderstel van een bedrijfswagen. En die is weliswaar geschikt tot een bepaald maximumgewicht, maar dat weegt hij normaal gesproken maar af en toe. En hij is er dus niet op berekend dat hij altijd zo zwaar is. Dat heeft tot gevolg dat de vering met de standaard belading van een camper al helemaal ingezakt is. Er is zodoende geen ruimte meer voor de auto om in te veren. En je rijdt, zoals wij dat noemen, op de bumpstops. En dat woord zegt het eigenlijk al, stop. Er zit een stop aan de veerweg van de auto. Hij mag op een gegeven moment niet verder meer in kunnen veren. En als je auto te zwaar is en je leunt als het ware op die bumpstops, dan wordt hij heel oncomfortabel. Gelukkig zijn er enorm goede oplossingen voor die problemen. En vandaag gaan we deze camper van zo'n oplossing voorzien. We gaan hem zo eerst even op de brug zetten, zodat ik de nu veel te korte veerweg aan jullie kan laten zien. We hebben de Ducato zojuist op de brug gezet en gaan er zo onder kijken. Maar eerst wat uitleg vanaf de buitenkant. Deze auto mag 3.500 kilo wegen volgens het kenteken. Rijklaar zou die nu ongeveer 2800 kilo wegen. Nou, laat het in de praktijk 3000 zijn. En toch is dat al te veel. Als je de persfoto's van de Fiat Ducato terugzoekt toen deze auto gelanceerd werd, dan zie je dat de achterkant hoger hoort te zijn dan de voorkant. En de voorkant eigenlijk hoger dan dat de auto nu is. Wat betekent dat hij dus al een heel stuk ingezakt is. Dat komt niet doordat hij met de tijd inzakt of doordat de veren slecht worden, maar simpelweg doordat ze te slap zijn. We gaan de auto nu een stukje optillen om aan de onderkant te laten zien wat daar het gevolg van is. De Fiat is voorzien van een dubbele bladveer. Dit is de sterkste veer die er op deze auto te krijgen is. En zelfs voor een niet-kenner is eigenlijk al te zien dat dit niet klopt. Zo'n veer hoort namelijk bol te staan. Het rubber waar we hier naar kijken, dat is de zogenaamde bumpstop. En die is nu al een stuk ingedrukt. Ik kan dat ding niet meer vrij bewegen. Er hoort een aantal centimeter ruimte tussen de bumpstop en de bladveer te zitten, waarin de auto dus vrij kan bewegen. Die bewegingsruimte is er nu helemaal niet. En bij 9 van de 10 campers die wij zien, is precies dit aan de hand. Soms kun je er net een vinger tussendoor krijgen. Maar dat is natuurlijk veel en veel te weinig om zo'n zware auto vrij te kunnen laten bewegen tijdens het rijden over drempels, oneffenheden, etc.
Ik ga zo meteen de brug stapsgewijs laten zakken. Dan begint de auto te veren en dan zul je zien dat er eigenlijk helemaal geen veerweg is. Wat jullie zojuist zagen was een auto die bijna geen veerweg heeft. Sterker nog, een deel van de vering komt nu uit de zijkant van de band. Aan de achterkant kunnen we heel duidelijk laten zien dat er geen veerweg is, omdat de bladveer al op de bumpstop staat. Aan de voorkant zit de bumpstop om de schokdemper heen, hierboven. Ik kan dat helaas niet laten zien. Ik kan er met mijn vingers wel bij en dan kan ik voelen dat er ook geen twee vingers tussen de schokdemper en de bumpstop in zitten. Veel te weinig dus. Een ander groot nadeel van die situatie is dat de schokdempers eigenlijk niet meer kunnen bewegen. Een schokdemper dient ertoe om de massa van de auto die beweegt met het wegdek mee of als je een bocht maakt te vertragen. Om die beweging onder controle te krijgen. Maar een schokdemper kan dat alleen doen als hij ook daadwerkelijk kan bewegen. Nou, je kunt je voorstellen, als je op die zogenaamde bumpstops rijdt, dat er bijna geen bewegingsruimte meer is tussen het onderstel en de opbouw. En dat is nu precies het werkgebied van de schokdemper, die het dan dus niet goed meer doet. Gevolgen van die situatie zijn een auto die onzeker voelt, een auto die heel veel last heeft van zijwind, oncomfortabel is over korte hobbels en ga zo maar door. Er is bij de meeste campers en zware bedrijfswagens dan ook een enorme verbetering te behalen door ervoor te zorgen dat de rijhoogte en daarmee de veerweg toenemen en door schokdempers te monteren die wel ontwikkeld zijn om te gaan met zo'n groot voertuiggewicht. De Fiat Ducato waar we nu mee onderweg zijn is een van de meest gebruikte platformen voor campers. En het zal je misschien verbazen, maar het standaard onderstel is daar eigenlijk helemaal niet geschikt voor. Die auto's rijden vrijwel zonder uitzondering hartstikke beroerd. Gelukkig voor de eigenaren van Fiat Ducato's en een heleboel andere type campers zijn er uitstekende oplossingen voor de veerproblemen van deze auto's. Beginnend met een set iets sterkere en vooral langere veren om ervoor te zorgen dat de Ducato weer kan inveren. Maar de Ducato is ontwikkeld als een echte bedrijfswagen en dus niet gemaakt voor het comfort wat je eigenlijk van een camper zou verwachten. Daarom monteren we samen met die veren een set Koni Special Active schokdempers. Dit zijn slimme schokdempers die oneffenheden in het wegdek herkennen en afhankelijk van de snelheid waarmee ze bediend worden eigenlijk twee soorten demping hebben, waardoor ze comfortabel worden zonder de rijdynamiek uit het oog te verliezen. De dempers en de veren gecombineerd zijn een uitstekend pakketje voor, eigenlijk iedere Fiat Ducato. Ook als het geen camper, maar alleen een bedrijfswagen is. Voor de achterkant van de auto is de oplossing nog geavanceerder. Verschillende campers hebben natuurlijk een verschillend gewicht. En de belading van de camper zit over het algemeen ook aan de achterkant. Door de bumpstops te vervangen voor luchtveerbalgen, die je zelf naar gelang de belading van de auto is kunt oppompen, heb je onder alle omstandigheden de juiste sterkte vering. Is de auto licht beladen, dan doe je wat minder lucht in de balg. Is de auto zwaar beladen, dan doe je er wat meer lucht in. Ook achter monteren we een set Koni Special Active schokdempers om hem comfortabel en voor zover mogelijk dynamisch te houden.
Inmiddels hebben we ongeveer 1,5 dag aan de Ducato gesleuteld en zijn de bumpstops vervangen door veerbalgen. Die zijn aangesloten op een bedieningspaneel voorin de auto. Met dat bedieningspaneel kunnen we de hoeveelheid lucht in de balgen regelen en dus afhankelijk van de belading van de Ducato de hoogte inregelen om er zo voor te zorgen dat er voldoende veerweg beschikbaar is. En uiteraard zijn hier ook de konies gemonteerd. Ook aan de voorkant van de auto hebben we niet stilgezeten en zijn de Koni-schokdempers met de langere veren gemonteerd. Het bedieningspaneel van de luchtvering is geïntegreerd in het dashboard. En de compressor die zit onder de bestuurdersstoel. Moet je nou eens kijken wat een enorm verschil dit is qua rijhoogte. Dit is hoe een Fiat Ducato camper, half of vol integraal of buscamper eruit hoort te zien. En niet anders. Tijd om er een stukje mee te gaan rijden. Het is elke keer weer zo'n fijne ervaring om onderweg te zijn met een camper na inbouw van luchtvering of Koni Special Active schokdempers of wat voor aanpassing op maat dan ook. Dit exemplaar is daar geen uitzondering op. Waar rijden over een drempel eerst een hele uitdaging was en het slechte wegdek wat wij toevallig op de zaak voor de deur hebben liggen echt onaangenaam is, is het nu nog steeds een grote auto. Maar je hebt niet meer het gevoel dat je met een hele grote auto onderweg bent. En drempels zijn geen obstakels meer, maar kunnen gewoon met een normale snelheid genomen worden. De bovenbouw van de auto is niet meer zo enorm heen en weer aan het schudden. Hij is gewoon comfortabeler geworden. Tel daarbij op dat hij ook in bochten nog eens veel minder overhelt en minder last heeft van zijwind. En dus ook minder gevoelig is geworden bij het inhalen van bijvoorbeeld vrachtwagens. En deze camper is een veel fijnere reisgenoot geworden. Afhankelijk van de belading kan nu met het paneel op het dashboard de luchtvering ingesteld worden, zodat je altijd de juiste vering voor de specifieke situatie hebt. Een groot bijkomend voordeel van deze luchtvering is dat je binnen het stelbereik van de balgen de hoogte en ook de positie naar de zijkant van de auto een klein beetje kunt veranderen. Dus mocht je nou op een camperplaats staan die net niet helemaal vlak is, grote kans dat je de camper dan waterpas kunt zetten met behulp van de luchtbalgen. Ben je na het zien van deze video nou geïnteresseerd geraakt in wat er mogelijk is voor jouw specifieke camper of bedrijfswagen? Of heb je vragen over de gebruikte producten? Aarzel dan niet en neem contact met ons op.